Dat treft toch wel even. Beste koksmaatjes, zoals jaarlijkse gewoonte zijn we weer terug voor het diner, klaargemaakt door onze mannen van de KWB. Op culinair gebied hebben ze dit jaar weer veel bijgeleerd en veel nieuwe recepten uitgeprobeerd. We zijn weer heel benieuwd naar wat er vanavond op ons bord wordt geserveerd. Wat ze allemaal hebben geprepareerd. Ieder jaar kijken wij verlangend uit naar deze avond. Het water komt ons reeds in de mond. Telkens zijn we uiterst content om op zo'n culinaire wijze te worden verwend. Ook willen we de nieuwe koksmutsen graag welkom heten bij de kookclub van de KWB. Maar onze oude willen we ook niet vergeten, ze tellen zeker ook nog mee. Ze laten zich zelfs vangen om met deze jonge mannen na het koken nog een pintje te gaan pakken. We hebben ondervonden dat ze zelfs wel eens blijven plakken. Een woordje uitleg over de nieuwe keukenwonders. Elk van hen heeft iets bijzonders. Peter. Peter, rap van tong en rap van geest. Hangt er vanaf hoe zwaar het de avond voordien is. Hij heeft de Mexicaanse en de Italiaanse keuken in de KWB geïntroduceerd. Samen met Bart hebben ze allen die avond veel bijgeleerd. Ik geloof dat het nogal pikant was, zodat er rijkelijk werd gespoeld met menig glas. Heb je de zon voor dit onder druk? Nog meer. Zet de heuren aan. Bart heeft soms wat problemen met de wijzers van de klok. Dat is nogthans heel belangrijk in het leven van een kok. Toch is hij steeds goed gemust en met een hulle lach. Hij is content dat hij zijn kookkunsten uitproberen mag. Nu vallen we even stil bij Chris de Trel. Rood in de totaliteit van het woord. Zou niet graag in een van zijn kookpotten worden gesmoord. Hij beleeft veel plezier aan het samenstellen van een menu en is expert in het maken van tiramisu. Dit jaar wordt hij opnieuw een trotse papa en mag hij luiers vervaarsen vol. Dan hebben we nog niet van Uilenbroek. Die hunt is zeker en vast ook in de groep. Hij is ook een echte genieter van een lekker laasje en een hapje. Van een hapje en een laasje. En zoals we vernemen ook van een Frans kaasje. Ik geloof dat hij ook dit jaar terug papa wordt van een flinke baby. Wat is dat toch met die mannen van de KWB? Zet er van niet naast te wat ook pas zien. En last but not least, Frankie is terug van weg geweest. Na een sabbatjaar te hebben genomen is hij er terug bijgekomen. Specialist van vissen op zee en barbecue specialist bij onze KWB. Frankie. We willen ze graag elk hun eigen kookschortje voorbinden. We hebben gehoord dat ze dat heel leuk zouden vinden. Dus vrouwtjes, aan jullie de eer, help straks maar met jullie meneer. Er vanavond genoeg gepraat, we stoppen ermee. We hebben een volle vertrouwen in de kookclub van de KWB. We hopen dat iedereen ervan zal genieten. Dat zal afhangen van onze keukenpieten. Smakelijk. Dat is een belangrijk moment in het leven. Dan wordt gediplomeerd. Het schortje. Hey, Sam. Vader worden is belangrijk, maar schort te krijgen is belangrijk. Waarom moet je dat Dat is dankzij de kasten van de KWB, dat is eigenlijk dankzij Koen. Bedankt Katja voor de mooie speech. Ja, ik kom hier bij Jaren. En ik hoop dat Zeg, dit is het waar. niet meer beneden. Ja, doe je broekje op in de vrouw. Chris, kan je deze passen? Vind je het? Wil je dit niet? Wil je nog geen verandering aan zetten? Ja.